Dit zijn de begin jaren 0. In Limburg luisterden we toen naar Super, Nee Doet Lottem en Treble. Bands die, 20 jaar later, opnieuw het podium opgaan. Wij gaan 15 september optreden in de muziekgieterij in Maastricht. Met Treble. Ja. Een reunieconcert waarvan de kiem, zoals zoveel goede ideeën, in de kroeg ligt. Ja, we hebben 15 jaar niet gespeeld en we hebben laatst 1 concert even meegedaan als special guests met de band van Jam. Ja, dat was zo ontzettend leuk. Dus we dachten, nou, waarom gaan we niet gewoon 1 klein pop-up toertje doen? Dus 3 shows. Ook bij Nee Doet Lottem ging het zo. De band van Frans Pollux kwam in 2022 bij elkaar. Na 13 jaar stilte om, eenmalig, zoals de bedoeling, te spelen op het Zomerparkfeest. En toen kwamen we de bühne af en dat was eigenlijk het enige wat we zullen doen. Maar toen dacht iedereen wel, in de band ook, van ja, Hij moet een vervolg we nog een keer doen. Het leidde vorig jaar tot een serie uitverkochte kroegconcerten in Venlo. Iedereen valt gelijk weer in de rol van toen. Iedereen maakt dezelfde grapjes en het voelt allemaal heel vertrouwd. Ja, dat is die oude liefde die je even weer wil voelen. Dat is gewoon heel fijn. En we hebben het gevoeld en als je het eenmaal hebt gevoeld, dan wil je het nog een keer. Goed nieuws voor de oude fans dus. Maar zo'n reunieconcert is ook leuk voor de nieuwe aanhang. Ja, ik heb 3 dochters en die hebben eens nooit echt live gezien. En ja, nu in de tijd met YouTube en dat soort dingen, ze loeren dan die filmpjes en dan zeggen papa besticht dit. De reunieconcerten van Super zijn in november, die van Treble in september. Eenmalig. Voorlopig. Je Dat weet het zien we nooit. wel, ja. Na september denk ik gaan we weer verder kijken. Maar... Ja.